Voor Blowers, het gedicht is opgedragen aan Simon Vinkenhag. De luchtkast, bomen, taken, takken, in de hoger gelegen stadsdelen, soms de beugel van een tram, en daarboven los een zwerm buitelende vliegers. In de verte, teren, traag, maar zeker de tweedekker. Mensenhanden, muziek. De ondergrondse komen uit hun holen. Een vreemde vreugde. Niemand, godzijdank, noteert stroven van deze bovenaardse jazz. Ik heb de wonderlijkste gevoelens. Ik kan mijn ogen nooit meer sluiten. Dat is de ziekte van het geluk. Ik zie muziek. Ik zal u eens wat zeggen. Ik zeg het nu. Nu. Ik bloot. Simon bloot. Jan bloot. Daar heb je Robbie ook. Hij heeft een keurig pak aan, maar ondersteboven. Zijn hoofd loert boertig uit zijn linkerbroekspijp. Hij bloot, iedereen bloot. Ze zitten allemaal als gekken te blowen. Ze zitten allemaal als gekken te blowen. Ik buk om te lachen en zoek. De wereld buigt en zoekt mee. Zonder manier of manieren, niets is mooier dan de verbrande kop die toch afvalt. Nu reeds onvindbaar is. Al blowende denk ik aan de helden van de jazz, de enige nog. Verder melden de kanten geen helden. Ach, in zijn graf, de grote, de unieke, de onvergelijkelijke Charlie Parker, ellepijn en spaakbeen. Maar dat is allemaal winkelpraat, voer het aan de vogels. Deze vreemde ontroering, die poëzie is, wantrouw ik niet meer. Dat hebben mij geleerd de jazzmuzici. De wereld slinkt als de pest. De rest is gemompel van bedelaars.